Zo wordt er alle dagen 400.000 kilo huismarges verwerkt op Ecopark de Wierde. Een derde daarvan is organisch afval dat Ans in een groene container thuis. Maar Omrin profiteert ervan. Uit het groene afval wordt biogas produceren, al 10 jaar lang. Dat had tot nota 100 miljoen kub biogas besmeten. En dat is het reden voor een feestje. Maar is Haardgast een grutske deputière. Omrin staat qua duurzaamheid op eenzame hoogte. En ik ook. Omrin had grote plan met biogas. Het moet op een wierde omvormen worden naar green gas. Daar zit meer energie in als in biogas. Het wordt op dit moment verstroomd. Nou, dat heeft niet het hoogste rendement. Wat wij graag willen is er groen gas van maken. Zodat het bijvoorbeeld in voertuigen terecht kan komen, maar ook dat onze aandeelhouders, de gemeente, van ons gas geleverd kunnen gaan krijgen. Om bijvoorbeeld zwembaden te verwarmen. Omrin wil streekjocht leveren onder het Iergasnetwerk, maar dat kan net zomaar. Voor het omvormen van het biogas naar green gas moet een aparte installatie gebouwd worden. Dan moeten wij een gasopwerkingsinstallatie hebben die zeg maar de stoorstofjes die er nog in zitten, met name CO2 eruit gaat halen. Daarvoor moeten wij een vergunning hebben en in die procedure zitten wij nu. En als dat allemaal rond is, dan zullen wij de gasopwerking gaan bouwen en zullen wij ook een tankstation gaan bouwen. Waarmee wij onze voertuigen, maar ook andere voertuigen kunnen voorzien van het groen gas. De nieuwe installatie kost het 3,5 miljoen euro en moet daarom hier in met droeg gaan. Dat wil zeggen als de vergunning rondkomt. Nou is de combinatie Omrin en vergunningen net altijd de meest lokkige. Hoe zullen we dat hier? Dit is heel voordelig voor het milieu. Iedereen is hier groot voorstander van. Dus ik voorzie daar ook geen daadwerkelijke problemen. Nee.